Het zit er vol, hè. Goedenavond wel! Goedenavond wel! Ja! Oh! Henk, begon eraan. Begon eraan, Henk. Geerst! Ha Henk. Ha Wim. Wat werkt er eigenlijk? Nergens. Oh, wat doe je dan? Niks. Kun je er wel leven? Ja, anders doe ik dat toch niet. Meestal dat ik een bok meejagen. Oeh, Manon zelf? Ja. Jezus, zou ze de ketting nog willen hebben? Ik denk dat ze gewoon los mag lopen. Afgelopen vrijdag zei mijn vrouw tegen mij, ik ga even nou de gelukkigste kerel van de ganse wereld maken. Oh. Ik zeg, dat kun je hem gewoon uit, ik zal wel missen. Die vrouw van mij, hoor. Als die gedoucht loopt, loopt die al gans nachts door de kamer. Och god, dat doet die van mij ook. Vervelend is dat, hè. Mag de gedienenis dichtzetten, want dadelijk ziet een buurman mee zo lopen. Ja, en? Ik zeg, als dat een buurman nou zo ziet lopen, dan mag de eigenste gediene wel weg. En dan willen ze ook nog de kinderen halen. En willen die dat? Nee, maar ze zegt, ik heb er recht op, want ik heb ze 9 maanden gedragen en ik heb ze gebaard. Ja, maar dat is inderdaad wel zo, Henk, dat klopt. Dat klopt niet. Oh. Als ik 2 euro in een frisdrankautomaat gooi en er rolt een blikje uit, van wie is dan dat blikje? Toch die van een automaat? Oh, Jezus. Staat ze voor de spiegel. Ik heb veel te grote vuut. Ik heb een veel te dikke kont. Ik ben veel te zwaar. Ik zie er niet uit. Oh goed, wat zeg jij? Ik zeg, ogen zien hebben nog goed. Ik zeg tegen die vrouw van mij, ik heb meer iets verhoogd een oprit staan voor een verjaardag. Dat gaat in 2 seconden van 0 tot 100. Je moet toch niet vertellen dat je die een racewagen gaat geven, of al dan? Nee, een werkschade. Dan werk ik met een mooie vrouw in het trein en dat wil ik niet weten. Oh. En die deed iets met haar mond. Oh, daar kan een kerel alleen maar van treuren. Oh, wat doe je dan? Die hield hem dicht. Afgelopen jaar was mijn vrouw met mij naar Engeland op vakantie. Oh, maar Engeland is een mooi land, Henk. Ja, dat klopt, maar toen we halverwege de reis waren, toen wou je ze en ik kan niet meer. Oh goed, wat zeg ik? Ik zei, ik kan wel zien, maar zwem nou maar door. Hey, had ik ook eens een keer de pudding van dokter Oetker. Dokter Henk, dat is Duits. Dat spreekt hij niet uit als Oetker, dat spreekt hij dus Utker. Dokter Utker. Pudding van dokter Utker. Duits, Utker. Utker. Ja. En wat zei hij dan tegen een kleinkinderen als je die een koetjesreep geeft? Maar ik ben het met ook helemaal zat. Ja, maar daar heb ik het eigenlijk ook wel een beetje gehad. Met carnaval komen we weer terug om 4 dagen te feesten. Dan gaan we tekier als bierste. De rest van het jaar zien we alweer heel braaf. Maar Sjoerdse. Allah.